Ja, een goedemorgen, dames en heren. En leuk dat jullie kijken naar, ja, Mr. Theme Park Fans. En de grote vraag is, waar ben ik vandaag? Jawel, als jullie de titel gelezen hebben, dan weten jullie het vast en zeker. En als jullie de eerste 10 seconden gezien hebben van deze video, dan weten jullie het ook vast en zeker waar ik vandaag beland ben. En jawel, het is vandaag in Toverland. En hoe kan het ook anders? Het regent. Ja hoor. Ja, tegenwoordig is dat wel iets. Het regent gewoon elke keer dat ik naar het pretpark ga. Of toch bijna elke keer. Zoals ik al zei in een vorige video. Gisteren zat ik na het werk nog even in Plopsaland. Toen was het mooi weer. En vandaag plan ik een dagje Toverland. En wat gebeurt er? Jawel, dames en heren. Het regent. Maar hey, dat gaat het pret niet bederven, want ik ben blij. Het is van oktober vorig jaar geleden dat ik hier in Toverland was. En ja, ik ga een dagje Toverland beleven vandaag. Ik was nog aan het twijfelen tussen de Efteling of Toverland. Maar ik zag op de site dat het park voor 90% open was. Ondanks dat de indoor attracties, ja, toch wel voor een heel groot stuk binnen zijn. Maar goed, de eerste hal is helemaal gesloten. Maar de tweede hal is zo goed als open. Oh, dan ga ik eerst naar het toilet gaan. Let's go, mensen. Enjoy. Ik heb er gewoon zin in vandaag. Ik weet niet uit wat kiezen. Er staan hier zoveel attracties dat ik wil doen vandaag. Er is één voordeel. Het voordeel is vandaag, deze morgen, als ik toekwam, het was 9:45, stonden er 2 wagens op de parking. Ja, een klein beetje later waren dat er 3. Maar ik heb het gevoel dat het niet zo super druk zal worden. Dus, aanbaarheidjes, hier ik kom. Maar waar ga ik eerst heen? Ik kan niet kiezen. Ik denk dat ik naar Phoenix ga. Ja. Ja, ik ga naar Phoenix. Ja. Heerlijk. Ik moet nog wakker worden. Ik ben al wakker. Maar het enige nadeel is wel, als je zo naar Nederland komt, maar hier maar 100 per uur rijden. En ja, weet je wat het dan is? Je komt over de grens. 100. Ja. Maar goed, ik ben in Toverland vandaag. En dat is kei tof. Ik heb er zin in. Echt waar. Ondanks de regen heb ik er gewoon zin in. Ik ben het ondertussen al gewend dat het regent. Ik heb verse kleren in de wagen liggen. Dat ik ze er nog niet uitgehaald heb. Maar hey, een leuk weetje. Toverland is vandaag... Nee, niet vandaag. Het is al een paar dagen geleden. Maar dit jaar is Toverland 20 jaar. Dat is 5 keer deze hand. Nee, 4 keer. Maar je kan al niet meer tellen. Ik ben zo enthousiast vandaag. Ik kan gewoon niet meer tellen. Maar ze bestaan 20 jaar. Ja, dat is lang. Maar goed, dames en heren, ik hoop dat jullie gaan genieten van deze video. Abonneer ook eventjes op dit YouTube-kanaal. Volg mij op de social media. En kan ik nog dingen vertellen? Ja, ik heb nog iets te vertellen. Dat is dat ze ook een exclusieve pin hebben van 20 jaar bestaan. En normaal gezien, als je abonneehouder bent, krijg je die gratis. Ik heb nog altijd geen ontvangen, dus ik ben in volle verwachting om die pin te krijgen. En elke keer als ik naar beneden ga in mijn appartement, het eerste wat ik doe voordat ik naar mijn werk vertrek, dat is gewoon checken dat er niks in de brievenbus zit. En kom ik terug van mijn werk, dat is ook checken dat er niets in mijn brievenbus zit. Maar ik ben wel benieuwd naar die pin dat we krijgen van Toverland. Maar alright, mensen, we gaan Toverland bezoeken. Let's go! Ik heb er zin in, echt waar. Yes, mensen, het is nu eenmaal zo dat er in Nederland bijna net dezelfde regels gelden zoals in België, uitgenomen dat je voor buiten, zoals vorig jaar in Nederland, geen mondmasker aan moet doen. Dat is al een heel groot voordeel, daar ben ik heel gelukkig mee. En het is ook zo dat op, ik dacht, 9 juni volgende maand hier in Nederland, maar misschien iets vroeger, ik durf het niet 100% zeggen, de binnenattracties terug zouden openen. Dat is nog niet 100% zeker, daar durf ik niet echt over uitspreken. Maar ik had vernomen, ergens rond 9 juni is er
kans dat de binnenattracties terug open gaan. Dat wil ook zeggen dat je terug binnen kan wachten hier in Phoenix, want op dit moment is de wachtrij buiten. En ja, vind ik dat erg? Nee, ik vind dat totaal niet erg, want Phoenix is gewoon open. En dat is wel fijn. Maar de ervaring is natuurlijk wel ietsje anders, want die wachtrij is wel mooi. Maar goed, dames en heren, ik denk dat ik een privéritje ga hebben op Phoenix. Wel, dan is dat zo. We gaan erop. Ik zou zeggen, veel plezier. Ja, heerlijk, echt. Ik vind nu al de max. Ja. Oké, mensen, we gaan ervoor. Let's go. De ingang van Phoenix, ja, die bevindt zich normaal gesproken aan de minder valide ingang. Dus gaan we Phoenix een keertje zien op een heel andere manier. Dat is de motor. Ja, tof. Heerlijk, ik kan me zeer me nu al zalig. Thank you.
Zien jullie mij beter? Oh, dan zeg je, het is gewoon zalig. Drie keer op Phoenix geweest, één keer voorin, twee keer achterin, dan één keer tegen de baan, dacht ik. Ja, maar haha, het is een beetje schokkerig baantje. Soms is het op de Belgische weg dat je zit, maar het blijft leuk. Heerlijk. Oei, ik heb zelf mijn plopsa mondmasker ondersteboven aan. Goed, hè? Alright, dames en heren. Mag af. Oeh, gelukkig. Heerlijk. Het was fijn. Het was leuk. Ik ga iets rustigs doen. Misschien een waterattractie of zo. Ik ben toch al nat. Oh, hey. We zijn hier bloemetjes aan het water geven. Ja, Toverland is modern en als je niet oplet, word je nog een keer nat gespoten. Van Toverland. Het is echte magie hier in Toverland. Ze hebben hun naam niet gestolen, Toverland. Ja mensen, tegenwoordig is dat wel een habitje, zo van die bootattracties, dat is zo'n boot waar je in kan met de rolwagen. In Disneyland hebben ze dat ook en in It's a Small World hebben ze dat, niet voor de Pirates of the Caribbean. Zelfs Buzz Lightyear Laser Blast heeft zo'n wagentje waar je als rolstoelgebruiker in kan. Toverland heeft dat ook, dat is deze boot en daar kunt er ook een rolstoel in geplaatst worden. En zo kan de rolstoelpatiënt toch wel genieten van een ritje ja, op de Merlin's Quest. Oh man, heerlijk. Kijk, daar is hij. Wat doet daar? Zo. Phoenix. De Max. Echt waar. Tof. Gewoon tof. Geen andere woorden voor. En we hebben het park zo goed voor ons alleen. Het is echt heerlijk vertoeven vandaag. Dit is echt een, zoals Ruben het zegt, een speelparadijs. En wel, dat is het juiste woord vandaag. Een echt speelparadijs. Heerlijk. Alright. Ik ga een ritje doen op, ik weet niet wat, maar ik ga iets doen. Ik durf het bijna niet te zeggen, maar ik denk dat dat hier niet terug gaat zijn vandaag. Maar ik weet wel één iets, het gaat nat geregend zijn in het einde van de dag. Maar dat is niet erg, vind ik leuk. Ik wist het eigenlijk op voorhand. Deze morgen keek ik zo op de buienradar voor ik vertrok naar hier. En ik zag van, nee, ik had zoiets van, het interesseert me niet, ik ben weg. Regen of geen regen, ik ga rijden. En daar ben ik dan, in Toverland. Yeah, cool, alright. Ga splashke doen. Ja, ik heb daar zin in, ik ga splashke doen. De favoriete attractie van Erika staat in pannen. Gelukkig is ze niet mee vandaag, want daar kruip ik niet op. En nu zou je kunnen zeggen van, hey Jordi, ga je op die in Plopsaland, want die draait toch ook rond? Ja, ik ga daar één keer op en vind ik hem leuk, ga ik er nog een keer op. En vind ik hem niet leuk, dan ga ik er niet meer op. Ik ga de wildwaterbaan in. Ik zoek de ingang. Het is al zo lang geleden dat ik naar Toverland gekomen ben, dat ik eigenlijk mijn weg niet meer weet. Maar
Het is super tof. Echt waar. Ik amuseer me ter plette. Er is hier niemand. En ja, mensen zijn blij dat je een attractie bezoekt. Dat is kei tof gewoon. Nu, ik moet wel toegeven, als het zo rustig is in het park en je bent hier als medewerker om te werken, volgens mij zijn dat zeer lange dagen. Voor de bezoekers is dat super tof dat er niemand is. Maar als medewerker, ja, dat is gewoon naar de klok kijken en kijken wanneer dat het 6 uur is dat je mag afsluiten. Maar ja, goed, het is nu eenmaal zo. Toverland is nog niet zo super bekend, maar het is wel zo dat Toverland ook bijna elke dag geopend is. En veel mensen weten dat niet. Maar ja, dat komt ook omdat dat jaren nodig heeft tegen dat mensen een beetje weten van kijk, we zijn open. Van Plopsaland heeft dat ook een heel eind geduurd. Maar ik zoek de ingang. Waar is de ingang ergens? Oei. Ik heb het mijn vermoeden, hè, dat ik hier ergens verkeerd aan het lopen ben. Daar is een ingang dus. Ah, jingle river. Ingang. Ik heb het gevonden. Wat een geluk dat er plakkaatjes hangen. Hier vandaag een keertje onder de hoogste waterval van Nederland wil staan. Dat kan. Jawel. Je moet dat voor niet veel doen, want je bent toch al nat. Een beetje meer of minder, ga ik wat, maar ik ga het niet doen vandaag. Het is voor iemand anders. Jingle River, here we go! Ja, nu had je kunnen zeggen van, hey Jordi, had je niet liever een beetje zonneschijn gehad of zo? Ja, dat wel, maar het ging dan wel wat drukker zijn, want het is wel zo, wanneer dan de buitenattracties geopend zijn en de mensen moeten een kaartje betalen, dan is het inderdaad ook zo als dat ik zelf zou passen, tenzij dat ik in de buurt ben en echt wil komen, of express rijd naar het park en het regent toevallig. Ja, dan hebben we natuurlijk wel pech. Maar op een zo'n dag als vandaag, ik ga vandaag gewoon terug naar huis. Morgen ben ik in een ander park. In principe zou ik hier wel ergens onderweg kunnen slapen, want het moet ongeveer dezelfde richting uit morgen. Daarvan kunnen jullie de video uiteraard ook binnenkort bekijken op dit YouTube-kanaal. En bekijk je hem later, ja, dan denk ik dat de video al online staat. En ja, maar het is gewoon met een paar vrienden dat ik morgen op stap ga. Maar het is echt leuk. Het is echt fijn vandaag. Het voelt gewoon goed om terug in een park te zijn. Ja, we hebben Nederland voor de eerste keer dit jaar bezocht. Dus kei tof. In België heb ik ook al parken, maar ben nog niet verder geweest dan Billewaard en Plopsaland. Dus dit is echt mijn eerste lange uitje van 2021. Ik zou zeggen, geniet ervan. Echt waar. Ik ben kei content. Ik ga het blijven zeggen. Super tof. Hier gaan we weer. Yay! Wat flesje!
cool. Ja, dan maar gaan. We staan in de buitenlucht. Straks moet wel terug gaan. Oh, heerlijk. Ik ben blijkbaar de eerste gast hier op de splash vandaag. Hoe cool is dat niet? Volgens mij ga ik ook let's not worden. Dat kan niet anders. Heerlijk. Ja, word ik kleddernat. Oh nee, toch niet. Ik zal er eigenlijk niet even schieten dat ze... Ja, wat moet ik het zeggen? Dat ze het gewoon zo aan nat is. Oh man, het is echt zalig. Echt waar, ik ben kei content. Heerlijk. Wordt nog leuker hoor, echt waar. Yo, splash time! Woehoe! Zalig. Ja, zie het, ik word kleddernat. Ik heb het niet kunnen filmen, maar ik ben goed nat. Mijn camera onder water. Dan wordt hier erger met de dag. Zalig. Ik ga er ook nog een keer op, omdat er ook beter zou zijn. Dag, let's dan goed. Dat was er misschien een beetje overgehoord. We waren toch goed in het water. Heerlijk. Nog eentje. Allee, hopla. Jepla, het is gedaan. Kan nog een keer. Hoe cool is dat niet? Het is gewoon mega cool. Het kan gewoon niet meer leuker, hé. Twee keer op de Weldwaterbaan. Nu ga ik op een rij voor de boosterbike. Denk ik. Nee, ik ga eerst de Maximum Blitzbaan doen. Want die is ook open. Ik ga straks op de boosterbike. Oh, wel, wacht een keer. Ja, wacht even. Ik weet zelf niet wat ik ga doen. Ik ga gewoon de boosterbike in. Dat interesseert me niet. Ik ga er gewoon in. Heerlijk. De boosterbike, kijk toe! Hier gaan we weer. Ja, het speelparadijs wordt geopend. There we go! Hey!
Hoi! Joehoe! Je gaat wel soepel rijden. Leuk bandje. Wow! Vroeger was ik er niet echt van, maar ik begin hem leuk te vinden. Hoi! Alright, dit was hem weer. Het was leuk. Dat is echt tof. Een heerlijke dag in Toverland. Ja, het is en blijft geen lekker weer vandaag, maar het is wel een toffe dag. Goed, ik ga hier de binnenattractie in. Of het is te zeggen, ik ga de buiten overdekte attractie in. Het is raar om te zeggen, maar de Maximum Bitsbaan staat buiten en is overdekt en staat niet binnen. Dus ja, maar nu zou je kunnen zeggen van, maar hey, mijn attracties zijn toch dicht? Nee. De attracties die buiten kunnen geopend worden, waarvan dat de wachtrij binnen is, die zijn geopend. Dat is de Splash en de Maximum Blitzbaan. Al de rest die binnen is, is gesloten. Dus dat wil ook zeggen, die achtbaan in de eerste hal, die is dicht. Zoals ik al zei, de eerste hal is volledig dicht. En de tweede hal is gedeeltelijk geopend. En dat is wel fijn. Want daarom heb ik gekozen om eerst te starten hier in Toverland. Omdat ik zoiets heb van ja, het park is voor 90% geopend. En je kan hier een keer leuke shots maken. Dat is hier toch wel een stukje Toverland waar we anders niet komen, dus we gaan er een keer van profiteren om wat beeldjes te maken, hè. Voilà. Heerlijk. Zoals je ziet, dames en heren, buiten de Splash is er eigenlijk niks anders open hier binnen. Horecapunt is dicht, deze attractie is dicht, de paardenmolen is dicht. De lichtjes zijn wel aan, maar dat is het ook. En de ingang bevindt zich aan de nooduitgang. Ook van dit gebouw. Ik ga wel nog op de Splash na deze middag, maar achter dit ritje ga ik gaan eten. Ik had dat net gefilmd, maar ben er niet tevreden van, dus ik ga er nog een keer op. Reden te meer om er nog een keer op te gaan, zou ik zeggen. Zo. Kijk tof gewoon. Het is wel tof dat we ondanks de regen toch nog een beetje binnen kunnen wachten. Daarvoor alleen zou je al deze attractie moeten doen. Ja, dames en heren, het is tijd voor een hapje te eten. Kan het ook anders hier?
Ja, en zoals in België zijn de binnenterrassen niet open, maar wel de buitenterrassen. Dus heb hier alle plek. Oh, het theesalon is ook open. Daar heb ik zin in. Ja, en broodjes en frietjes en... Wat ga ik eten? Wauw, het is allemaal open. Heerlijk. Ik dacht dat alleen een boot was, toch? Ja, wat ga ik eten? Dat is de vraag. Een keer kijken. En ik maar denken dat je alleen maar gezond kon eten vandaag. Wel ja, dat is het ook. Een banaan? Nee, dat is het niet. Het frikkot is open. En alles is open eigenlijk. Allee, in dit restaurant is alles open om te eten, maar ik heb iets nieuws. De club sandwich. Ik heb iets van 9 euro betaald, dan met een drankje. De menu bestaat ook, maar die staat niet bij de dingen. En dan heb je een mega sandwich, laat ons maar zeggen. Oei, wacht hoor. Ah. Ik kan niet uitpluizen. Cool. Het is in laagjes verdeeld, dus het onderste laagje is spek zoals je ziet, met kaas. En dan heb je nog een broodje terug. Een broodje, hesp en kaas. Nou, lekker. Fantastisch. Lekker. Zo zou ik het thuis ook opeten. Heerlijk. Ja, maar hoe begin je daaraan? Eerst hebben we al de stokken eruit halen. En nu gaan we een hapje kunnen eten. Voilà, zo gaan we eraan beginnen. Ongedroogde tomaatjes. Mm. Ja, lekker. Maar lekker. Ja, van die eitjes ben ik wel mee zot. Ik weet van waar ze vandaan komen. Dat wil ik niet weten. Nou ja. Het is een pretpark. En zij is best wel lekker. Ja. Ja. Lekker. We gaan nu nog een keer de chipjes proeven. Die zijn ook lekker. Misschien een dipsausje erbij. Maar dat is wel leuk geweest. Lekker. Mijn aangename verrassing. Leuk. Ja mensen, we hebben broodje gegeten. Het was lekker. Nou dan, ja, je weet wel. Waaraan die fonteintjes zijn. Het was aangenaam verrast. Het was een lekker broodje. En zoals goede gewoonte gaan we onze gewente van vorig jaar verder zetten. We gaan Merlin's Quest in. Want die is ook open. Ondanks dat er een stukje ja, binnen is, is het toch open. Ja, ik moet wel zeggen, ondanks dat het rustig is, is er hier best wel nog veel horeca open. Zoals ik al zei, de frietjes zijn open, de ja, soort pizzeria, de Turkse pizza is open, de broodjes zijn open, het theesalon is open en de Spirello is open. Van het een dat ik toch al gepasseerd ben. Dus is, ja, dat is wel leuk. Nou, Spirello eet ik toch niet. Maar ja, voor de mensen die dat graag eten, is dat natuurlijk super, super tof. En hey, het weer begint al te beteren en ik ga de Merlin's Quest in. Let's go. Welkom hier op de Merlin's Quest. Het is altijd fijn om een bootvaartje te doen na het eten. Nou, goede gewoonte eigenlijk, zoals vorig jaar. Gaan we na het eten een bootvaartje doen op de Merlin's Quest. En zoals je ziet heb ik hier allemaal ghost peoples bij. Ja.
Meer kan ik er niet van zeggen. Leuk. Het zijn magische mensen die mee zijn. Zeer tof. Maar nu hopen dat er een keer een Phoenix-treintje passeert. Want het is wel heel rustig vandaag. En dan heb je natuurlijk wel de pech dat je niet altijd een Phoenix-treintje hebt wanneer je het zou willen. Maar ja, niks aan te doen natuurlijk. Het voordeel is dan wel dat alles open is, behalve de dwervelwind. Maar ze zijn die toch aan het proberen open te krijgen vandaag. En ja, je moet nergens wachten. Dat is het voordeel dan. De Phoenix, dat blijft toch wel een leuke attractie om naar te kijken hoor. Hey, dit is ook een leuke attractie om naar te kijken, want een stukje dark ride in. Is kei tof gewoon.
je zou zeggen, er zijn niet veel horecapunten open vandaag. Wel, ik ga nog eentje tonen die open is op deze rustige dag vandaag. Dat is eigenlijk wel kei tof. Kijk, hier heb je nog eentje die open is. Ja, vanwege een rustige dag hier vandaag in Toverland is er best wel veel horeca open. Verschiet er zelf van dat er zoveel open is. Maar hey, ik ben hier nu op het ja, minst leuke pad van Toverland, maar het is de snelweg naar Troy. Want als je van Phoenix komt en je wilt naar Troy, is dit hier de snelste weg. En daarom is dit de snelweg. Dat is zo een beetje het midden van het park. Ik denk dat er in de toekomst toe nog zal uitgebreid worden naar dit hier, want ik weet niet als jullie het weten. Toverland heeft een video online gezet met eventuele uitbreidingsplannen. En daar hebben ze ook getoond hoeveel grond dat ze ter beschikking hebben. Heel kort hebben ze het getoond, maar het is de moeite. Het is echt de moeite wat dat ze hebben van grond, want dat is al allemaal van in. Dus eigenlijk een heel stuk, naar daar helemaal achter, is het allemaal van in. Ik denk dat ze het park zeker nog 10 keer zo groot kunnen maken, ongeveer. Van er een beetje naast zitten, maar ja, het is al een groot park, maar ze kunnen nog 10 keer zoveel gaan. Want al die boerenvelden daar verderop hebben ze gewoon allemaal opgekocht. Het is allemaal van in. Je zou het niet toegeven. Wow, een meet and greet en er staat niemand. Heerlijk. Ja, dames en heren, het was wel te verwachten dat de Solaris gesloten zal zijn vandaag. Ja, komt hier eigenlijk toch bijna niemand. Het is een beetje een rare plek voor een meet and greet, om eerlijk te zijn. Maar ja, het is wel een leuke plek. Ik was even de winkel binnen gegaan en ze hebben hier wel een min of meer leuke pet, maar ik had die eigenlijk een beetje anders verwacht. Een beetje saai, maar ze hebben hier wel iets anders. Normaal gingen we die toegestuurd krijgen, maar ik kan niet meer wachten. Dit, dames en heren, de echte Toverlandpin. Jawel. En nu kun je raden wat dat die kost. Ja, mensen die die al gekocht hebben, die weten dat hoeveel dat die kost. Maar zet gewoon eventjes in de comments wat jullie denken hoeveel die kost. En ik dacht zoiets van ja, ik vond de prijzen niet echt, maar ik zei het interesseert me niet, ik ga die kopen. Vandaar interesseert er mij eigenlijk niets. Ik ging bijna die pet ook meenemen. Maar ja, ik had zoiets van dat is voor volgende maand als ik terugkeer. Maar dit wou ik wel hebben. Ja, we kregen die ook toegestuurd, maar kon niet meer wachten. Ik vind die eigenlijk best wel nog mooi. Had ik er iets meer van verwacht? Ja, misschien wel. Maar dat je dan een aangename verrassing hebt aan de kassa, vind ik dit echt wel meer dan ze geld waard. Misschien ga ik er nog kopen, ik weet het niet. En ja, wat kost dit nu? Dat ga ik vertellen na het ritje Troy. Ik zou zeggen, niet doorspoelen. Want heel misschien wordt het wel verteld tijdens de rit. Ja goed, dames en heren, het is fijn dat ze... Oh kijk, het is zelfs met 2 van die pinnetjes. Maar het is fijn dat we hier mogen zijn vandaag. Ik amuseer me, het is leuk. Dit is niet duur, dat zou ik zeker kopen. En zo hebben we weer geld verdaan vandaag. Meer dan ik al dacht, maar ja. Goed, ik kon nog geld verdoen. Ik ga nog een ijsje kopen, ik ga waarschijnlijk nog een drankje kopen hier. Dus ik ga vandaag weer 20 euro kwijt zijn. Dus ja,
Voor mij is het goed als open zijn, want ik verdoe geld. Alright, dames en heren, we gaan trooien. Ik zal zeggen, let's go. Ja hoor, dames en heren. Ook dit horecapunt, hier achter dit scherm, is geopend. Jawel. Dus het is blijkbaar toch nog redelijk druk vandaag, aangezien ze toch redelijk wat horeca open doen. Dus ja, fijn. Echt leuk. Het is tijd voor een ritje trooi. Jawel. Dat is een achtbaan dat ik eigenlijk wel gemist heb, want ik vind die super leuk. Die is intens, maar toch niet te intens voor veel mensen wel. Voor mij soms ook persoonlijk, dat die ja, dat heel warm geweest is een paar weken na elkaar. Dan kan die echt wel heel hevig zijn. Nu is die lekker nat en dat gletst goed. Ja. Oké, jullie snappen best wel wat ik bedoel, zeker? Of... Ja, nou goed. Hierbij, dames en heren, daar is Troy. En het heeft geregend vandaag. En dat wil zeggen dat de baan nog gletsiger is dan gewend. En dat hij best wel een keer soepel kan gaan. En het is niet druk. Dus dat wil zeggen dat we een paar ritjes na elkaar gaan kunnen doen. En dat vind ik fijn. En we gaan ervoor. Jawel. Ik ga op Troy. Dames en heren, geniet van deze onderrijd. Ik ga wat ritjes doen na elkaar, vind ik superleuk. En ja, meer kan ik niet zeggen. Super dagje vandaag. Top. Even denken, van waar komt hij nu? Ja, ik ga gewoon in de regen staan. Let's go. Dames en heren, het is mij nog niet te geloven, maar ik heb een privé-ritje op Troy. En ik vind persoonlijk dat één trein niet genoeg is vandaag. Ze moeten er twee op doen. Nee, het is geen waar hoor. Je kunt er gewoon direct in. Het is kei plezant. En die pin kost, ja, hoeveel kost die terug? 2,80 of zo. Alright, maar goed, dames en heren, we gaan Troy in. Yeah! Woehoehoe! Oh, dit is zo cool! Ik heb er zin in! Yeah, yeah, yeah! Come on. 3, 2, 1, woei! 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 Bijna niemand, maar ik kan me zeer met de pletter. Het is gewoon zalig. De max, echt waar. Dames en heren, het is tijd. We gaan Troy beleven. Jawel. En hier gaan we. 3 en het 4 en het 1 en ja, het is cool! Oh!
een keer. Het is zo cool. Dat was weer een mega ervaring op Troy. Ik denk dat ik er 5 keer op geweest ben. Ik ben echt getrooid deze keer. Getrooid, snap je? Getrooid. Ja. Ik voel me getrooid. Wauw. Het was heerlijk. Ik kan er misschien wel nog een keer op vandaag. Maar eerst moet ik een beetje bekomen van de ritjes. Het was heerlijk. Zalig gewoon. En Toos en Morrel die staan hier nog steeds voor een meet en greetje te doen. Wauw, heerlijk. Dit noem ik nu een dagje pretpark zijn. Het wervelwind, ja, die is geopend, maar daar gaat niet op. Maar ondertussen is de splash wel kapot en daar had ik eigenlijk wel zin in. Maar ja, goed, niets aan te doen natuurlijk. Ik ga een ijsje gaan halen. Lekker. Het zou wel best kunnen zijn met dat het niet zo druk is vandaag, dat ze ondertussen ook wel een beetje onderhoud doen of zo. Of ja, je weet dat allemaal niet, uiteindelijk. Maar goed, het is niet erg. Het is allemaal open, dat is het voornaamste. Ik ga een ijsje halen met tasje koffie. Lekker. Ja, het is ijstijd. Njam, njam, njam. Lekker. Zo, dames en heren. We gaan lekker ijsje eten. Lekker. Wat heb ik daar? Een ijsje. Heerlijk, smakelijk. Ja, yeah, dames en heren, ze hebben hier een nieuw huisje gemaakt. Suikerspinnen en popcorn en sluis. Maar wat verkopen ze hier nog? Dit hier, Ben & Jerry's. Mijn favoriet ijs. Lekker. Dat is echt mijn favoriet. Niks beter dan Ben & Jerry's. En het leuke van alles hebben mijn favoriete smaken. Chocolat fudge brownie hebben ze. Cookie dough, die is ook heel lekker. Karamel, dat is ook kei lekker. En strawberry cheesecake, die hebben ze ook. Ja, die vind ik niet zo lekker, de strawberry cheesecake. Maar die andere wel. Ja, lekker. Alright, waar gaan we nu heen? Hallo, ja, klopt. We hebben u gemist hier.
vieren. Ja. Laguna. Ja, dat kan ik geloven, maar ik heb jullie ook gemist hoor. Ja, wij u ook. U bent al zo lang niet meer hier geweest. Ja, u niet alleen natuurlijk. Ja. Nu bent u genoeg anderen. Ja, dat is waar. Dus ik kan u helaas niet meenemen naar het magazijn. Nee. Ja, ik moet nog een beetje wachten. Ja, maar dan komt u vast ook weer, toch? Ja, tuurlijk. Ja, tuurlijk. En hoe is het met u, meneer? Ja, goed hoor. Ja? Ja, heel goed. Mag niet klagen. Afkikken, toch? Zoals ze dat bij jullie zeggen. Ja. 7 maanden. Ja, dat is lang, hè? Ja. Ja, gelukkig gingen hier de zaken door, maar we zagen alleen geen mensen meer, hè? Dus dat is dan een beetje jammer. Ja, jullie hebben wel nog de vorige winter gehad, hè? Eventjes. Ja, want we nog mensen hebben gezien hier, ja. Ja, dat hebben wij niet mogen doen, helaas. Ja, helaas. Net te laat zeker dat u wilde komen. Ja, nee, mochten we al niet meer komen dan. Ja. We hebben toch een grens tussen de gebieden hier buiten Toverland. Nee, Nederland noemen ze dat volgens mij. En je hebt nog België. Ja, dat zou kunnen, ja. Ja, dat is allemaal een gedoe. We houden het gewoon op Port Laguna, Ithaca en Avalon. Het is een beetje hetzelfde, denk ik, toch? Zo, dat zijn natuurlijk ook allemaal aparte stukken. Mensen, er is hier toch een aangename verrassing hier in Toverland, hè. In België hebben we al 2 jaar niks van meet en greet. In Plopsaland niet. Ja, in Walibi, maar ja, dat is ook wel een beetje de uitzondering in België. Daar moet je niet gaan voor coronaproof te zijn. Dat kan ik al op voorhand vertellen. Dat je, ja, mag niet zeggen dat je het wel vrij, moet je daar zeker naartoe gaan. Dat is geen waar. Ja, Walibi is Walibi. Dat was vorig jaar ook al zo. Maar hier in Toverland heb je meet and greet shows. Ja, in Nederland mag dat blijkbaar. Dat is kei tof. Snap ik niet waarom dat in België niet mag. Maar goed. Nederland is België niet en België is Nederland niet. Waar ga ik nog een keer op? Ik ga op Phoenix. Dat wordt gezellig. Kan ik de andere kant nemen? Potje koffie. Ik moet wel toegeven, qua koffie en pretparken vind ik die in Nederland, Toverland en Efteling, want andere parken in Nederland heb ik nog geen koffie gedronken, maar wel al bezocht. Zo eentje, Duinrail. Ik vind Nederland toch wel goede koffie hebben in pretparken. Dat is wel leuk.
Ik zie dat de splash draait. Die is stuk geweest vandaag. En ik hoop dat die nu open is. En dat er een ritje op kan maken. Dat is hier de boosterpark dat jullie net hoorden. Ik zie de bootjes al naar beneden komen. Dus ik verwacht dat we binnenkort toch een ritje gaan kunnen maken vandaag. Ik wil eigenlijk wel nog op de splash vandaag. Zou het wel leuk vinden moesten ze die nog open doen. Ja, het is nu iets van 4:30 of zo. Ik wil er nu vanaf zijn. Zoiets, ongeveer. En ja, je zou soms denken van ze het niet meer open doen, maar... Ja, kijk. De splash draait. En als het goed is, komt er straks een bootje af. Dus ik verwacht dat die open gaat gaan. Hoop ik. Weet het niet zeker, maar hoop het. Gaat er toch heen. Het ziet er niet naar uit dat ik nog een ritje splash ga kunnen doen vandaag. Hola, er is daar een bootje, hè? Jawel. En nu gaat hij normaal gezien splashen als het goed is. En als het niet goed is, dan zit hij vast. Ik vrees dat hij vast zit. Ik vrees dat ik geen geluk heb voor op de splash te gaan vandaag. Ja, deze morgen was hij wel open met vol. Technische storing kan iedereen niet maken natuurlijk. Dus ja, misschien had hij nog open, ik vrees er wel een beetje voor, maar het zou toverland niet zijn, moest hij toch nog voor een half uurtje open gaan. Als ze hem vermaakt krijgen tenminste. Dus ja. Oh goed, ik ga dan ondertussen een ritje maken op Troy. Plezant, is leuk. Het is wel leuk. Toverland heeft hier wat extra eetgelegenheden gezet. Maar extra horecapunten, dat is het juiste woord. Het is wel fijn, ja. Voor op drukke dagen. Aangezien als ze binnen niks hebben, is dat wel fijn. Alright, dames en heren. We gaan nog een keer een ritje Troy doen. En deze keer ga ik voorin zitten, want ik heb nog geen onderuit gemaakt voorin. Ik neem jullie graag mee op deze attractie. Een beetje ruwe attractie, dat gaat mijn zesde rit worden vandaag. Of mijn vierde, ik wil er nu vanaf zijn. Ik weet het zelf niet meer hoeveel dat ik erin geweest ben vandaag. Maar het is alleszins veel. Allee, voor mij is het veel. Anderen gaan zeggen, ja, ik zit er een hele dag op. Ja, dat kan, maar ik doe het niet. Dan doen zij het wel. Maar vandaag ging dat perfect lukken. De Troy Challenge vandaag in Toverland. Waarom niet? Er was niemand. Allee, er was, is een groot woord. Je kon gewoon blijven zitten, dus... Heel af en toe ging je een keer moeten een rondje rondwandelen. Maar ja, goed, dan heb je wel de Troy Challenge gedaan van 8 uur, want het park is open van 10 tot 6 vandaag, dus... Ideaal, ideaal. Alright, dames en heren, enjoy. Enjoy Troy, let's go. Thank you.
Troy, dat was hem weer. Ik heb er 3 keer naar elkaar in geweest deze keer. Geen 5 keer. Het is voldoende zo. Het kan zien dat de splash open is, want zie je maar, de bootjes die draaien op volle toeren. Ik ben benieuwd dat we erin kunnen gaan, ja of nee. Ik wil wel nog een ritje splash doen voor ik naar huis ga. Wil ik niet missen vandaag, de splash. Het ziet er naar uit dat ik geen geluk heb. Ik ga niet op de splash kunnen, want ik zie dat de bootjes niet meer afkomen. Dus ja, nee, ik ga geen geluk hebben, vrees ik. Niks aan te doen, hè? Of misschien toch wel, maar ja, goed. Het zal niet voor vandaag zijn. Alright. Kijk, dames en heren. Het is inderdaad niet meer voor vandaag, want de splash is eruit gezet. Helaas, we hebben geen geluk. Ik ken wel nog een attractie dat ik kan doen. Ja, nu ga je me gek verklaren. Ik ga op de paardjes. In Plopsaland zijn de konijntjes. Hier heb je de paardjes. Daar op die piratenboot gaat niet. Ik zit daar niet aan. Hier ook op de paardjes. Hey, let's go. Dit blijft toch wel een keertje leuk hoor. De paardjes zitten. En ja... Gewoon een keer een beetje tijd verdreven, laat ons maar zeggen. Want het is maar daarvoor dat we toe. Het is nog een beetje te vroeg voor naar huis te gaan, maar ik sta anders toch maar in de file. Dus. En daar heb ik geen zin in voor in de file te staan. Dus moet ik, kan ik zowel hier nog een beetje blijven, tijd verdoen. En nog een beetje plezier maken en genieten van het park, laat ons maar zeggen. Heerlijk, toch? Ja, ik vind dat ook. Thank you.
Alright, dames en heren, dit was Toverland voor vandaag. Ik hoop dat jullie genoten hebben van deze video. Abonneer zeker op dit YouTube kanaal. Volg mij ook op de social media, linkjes vind je hieronder aan deze video. En ik zie jullie graag een volgende keer terug. Dag!